Goedenavond, dit is Zeeland Nu met een overzicht van het nieuws van vandaag. Vanaf meerdere plekken in onze provincie was vanmorgen deze waterhoos te zien. De meldingen kwamen vooral uit het westen van Zeeuws-Vlaanderen en Walcheren. Onweersbuien, warm zeewater en een koude bovenlucht zorgden ervoor dat de waterhoos vrij spel had. Maar hij richtte, voor zover bekend, geen schade aan. Inwoners van Sint-Philipsland en omgeving rijden liever om dan dat ze over dit fietspad rijden met de fiets. En dat komt doordat het in zeer slechte staat is. Opmerkelijk is dat het waterschap dat eigenaar is van dit fietspad het voor een deel opnieuw heeft geasfalteerd. Tot hier. En de rest is niet gedaan. Dus alles was er. De machines waren er, de spullen waren er, de mensen waren er. Maar ze zijn gestopt. En dan denken wij, ja, gaat dan door. Als je eenmaal start aan het werk, moet je het afmaken. Voor de zomer had het CDA al aan het Tolse gemeentebestuur gevraagd om eigenaar waterschap Scheldestromen de klus af te laten maken. Maar het waterschap zei eerder al voor onze camera dat dat niet kan voor het resterende deel van het fietspad. Om te komen tot een breder fietspad dan er nu ligt, met goede fundering eronder. Daar is geld voor nodig, daar zijn onderzoeken voor nodig. Een verhardingsonderzoek, een milieuonderzoek. Wij schatten in dat het ongeveer in 2026 kan worden aangepakt. Ja, dat snappen we echt helemaal niks van. Als alles hier staat, alle materialen zijn er, alle mensen zijn er, pak dan gewoon door en doe het helemaal. Ik zeg altijd, je moet het goed doen of niet doen. En in dit geval is half werk is voor mij geen goed werk. U wil dat het nu zo snel mogelijk helemaal hersteld wordt, hè? Ja, mijn geduld is nu een beetje op. Dus voor mij moet het liever vandaag dan morgen. Maar in ieder geval niet in 2026. In september gaat de partij het gemeentebestuur opnieuw vragen om druk te zetten bij het waterschap, zodat het fietspad snel opgeknapt kan worden. Een 53-jarige wielrenner uit België is gisteravond aan zijn verwondingen overleden nadat hij werd aangereden door een tractor. Het ongeluk gebeurde eerder op de dag bij Kortschenen. De wielrenner kwam ten val en raakte daardoor ernstig gewond. Hij werd met spoed naar het ziekenhuis in Goes gebracht. Er wordt nog onderzoek gedaan naar hoe het ongeluk heeft kunnen gebeuren. Een Franse veldwesp, die mag ik al tellen. En kijk eens wat hiernaast zit. Dat is een heel kleintje. Dat is een muurwespje. Voor de tweede keer werd dit weekend de nationale wespentelling georganiseerd. Er zijn niet veel gegevens bekend over de wespenpopulatie in ons land en daarom wil de Wespenstichting die gegevens verzamelen. Dus even kijken of ze hun gezicht laten zien vandaag. De waarheid is dat mensen niet zoveel met wespen hebben. Dus als ze een nest zien, denken ze al snel, ik moet de bestrijder bellen en die moet dood. Of er nou een positieve of een negatieve ontwikkeling van die soorten is, dat weten we eigenlijk gewoon niet. Ik hoop dat dit soort tellingen daar wel meer over gaan zeggen. Want hoewel veel mensen er bang van zijn, is de wesp een hartstikke nuttig wezentje. De natuur is eten en gegeten worden. En uiteindelijk worden wespen gewoon opgegeten door koolmeesjes, er zijn zelfs roofvogels, wespendieven. Dat betekent dat die wesp natuurlijk ook iets moet eten. En die pakt dan weer allerlei kleinere insectjes. Dus die eet vliegen, muggen, luizen. Nou, allemaal dieren waar wij zelf van zeggen van ja, dus misschien is dat probleem nog wel groter dan die ene wesp die rondvliegt. Naast die gegevens hoopt Milieu ook dat de telling meer aandacht oplevert voor wespen. Als je er goed naar gaat kijken, dan zie je dat het ook best wel fascinerende diertjes zijn. Dus ik hoop natuurlijk dat mensen daarover na gaan denken. De resultaten van de telling worden binnen een week bekendgemaakt. Dit zijn Judith en haar 4-jarige zoon Bob. De alleenstaande moeder uit Dronten fietst met haar bakfiets een ronde door Nederland. Ze hebben al 1500 kilometer afgelegd en doen deze dagen Zeeland aan. We zijn nu 10 weken onderweg. 10 weken elke dag met elkaar samen. Ja, dat is fantastisch. Het duo zamelt geld in tijdens de tocht voor de zeldzame ziekte pulmonale hypertensie. Deze ziekte werd vlak na de geboorte van Bob bij Inge geconstateerd. De levensverwachting is niet heel lang, 3 tot 5 jaar gemiddeld. Er zijn tegenwoordig wel betere medicijnen waarop mensen langer stabiel kunnen blijven. Maar ik vind stabiliteit niet genoeg. Ik wil weer dingen kunnen doen, ondernemen. Straks als Bob ouder wordt met hem sporten. Dus ik ga voor genezing. Ja. Het fietsen gaat ondanks de ziekte goed. Ze nemen wel om de paar dagen even een dag rust om bij te komen. Thuis zitten, daar word ik ook niet gelukkig van. En dit is de tijd die ik zeker met Bob heb. Dus die moet ik ook benutten. Want ja, ik weet niet hoe lang wij samen hebben. De fietstocht heeft inmiddels al ruim €23.000 opgeleverd en de tocht is nog niet klaar.
Judith en Bob slapen tijdens de tocht bij mensen thuis. En dat gaat tot nu toe voorspoedig. Alleen van maandag tot woensdag zoeken ze nog een slaapplek tussen Zoutelanden en Dobburg. Vandaag was een behoorlijk onstabiele dag met veel stapelwolken, enkele goed gevormde cumulonimbus, oftewel buien, veel regen, onweer. Begin middag waren de heftigste buien weggetrokken en kwam de zon tevoorschijn. Vanavond en vannacht houden we wel de kans op een lichte regenbui in de verwachting. De temperatuur neemt af naar een graad of 13 en door de combinatie van veel vocht aan het aardoppervlak, door alle regen en een zwakke zuidenwind zou er tijdens de opklaringen ook nog wat nevel of rotmist kunnen ontstaan. Morgen begint overwegend zonnig met een zwakke, veranderlijke wind en kans op een lichte regenbui. In de loop van de dag zal de bewolking vanuit het westen gaan toenemen en de wind die neemt ook iets toe naar matig uit een noordwestelijke richting. Het wordt zo'n 18 tot 19 graden. Dan de vooruitzichten. Dinsdag wederom wisselend bewolkt met lokaal een lichte regenbui. Ook woensdag en donderdag af en toe een bui, waarbij vooral woensdag de buien iets intensiever lijken. En de temperatuur die blijft met 18 tot 20 graden helaas net iets onder het langjarig gemiddelde. Tot zover het Zeeuwse nieuws en het weer van vandaag. Meer nieuws natuurlijk altijd in onze app en ook op omroepzeeland.nl. Ik wens u nog een hele fijne zondagavond.